Ja, en trop Russen, die willen toch naar een pittoresk Frans dorpje? Oh, dat kent gewoon aan de Laak. De Laak? Ja, OE en Laak. En dan zeggen we tegen die Russen, we gaan naar OE voor Laak. Nou, oh. Nou, En ze werd zwaar selectief voor de ambiance. oh, maar dat is geen probleem. Dan pak vergeet van die Lucas op het lokale bejaardentehuis proppen voor die op een bankje. Oh, wie die van het leven geneten, dat is Frans zo. Ja, dat is chic om te interesseren. Maar met zwaar, we noemen de nu met, laten we de nu dat ook zien wie het aan toegeeft in de buurt van een bejaardentehuis in La Résidence. Veel spaas! Hier habe ich mich doch ganz anders vorgestellt. Die in die Hotense Residentie. Voll Fremde. Misschien als ze mij hier op het bankje gaan zetten. Dat ik het gaat meer aan u vragen. Daar binnen is niks te doen. Ook aan kaarten en kinderen. Daar ben ik niet van. En met je oude lucht. Kan ik wel niks meer doen. Misschien als ik het hier neerzet. Dan is het gewoon gekund. Het sunkje schien dus. Het korte werden gelachen. Ja, ik heb me te vorige week gestoten aan de verlater. En dan begon. Wil ze het zien? Het verband zit ook nog niet goed vast. Het moet nog geplakt werden. Misschien kan je me even helpen. Nee, dat hoef je niet te zien. Ik ken sowieso niet in de bloed. Ja, maar het bloed niet meer. De zuster, die zag dat het er gewoon uitzoog. Maar ja, er moest wel nog verband mee. Maar om dat verband te plakken, hadden ze geen tijd meer. Ze hadden maar 5 minuten neer te geloven. En daar betaal ik dan voor. En in die 5 minuten is dat klommel op 3 keer gegaan. Als dat een piep, dan vallen die jongen alles uiteen. Ik zie het bij mijn kleinkinderen, als die hier zijn, geen minuut zongen. En als ik die dan ga vragen, dan kijken ze met één oog naar mij en dan andere oog. Dat ik nog aan denk. Wat zeg je mevrouw? Dat had ik vals. Oh! Zeg maar wachten. Ik ben Annie. Ik kom uit Beugte. Ik hou dit af om hier het meer bekende tegen te komen. Maar het veel dan was vies tegen. Ja, en ik kom uit zitten. Daar hoor geen plaats meer in de wat? En ook gaat. Waarom noemen ze nou niet gewoon bejaardenhuis? Maar dat kan toch vandaag niet meer. Het moet allemaal zo lastig mogelijk klinken. En zo veel mogelijk kosten. Dat ze. Ik heb me laten vertellen dat het redantie
En Frans hoort het. Frans is het hier inderdaad waar. Alles met de Franse slag. Die zelfs de verzorging. Schijnt, nee, Micha, nur noch ein Buitenlandse. Volgens mij is er ook een Franse. Ik laat de godstaatselijke naar Edith Piaf. Daar was er niet te gooien van, hè. Zuster! Zuster! Niet te grijpen. Onder zijn knommel in de hand. Geen tijd. En, zijn de dames nog steeds bezig met de ochtendgymnastiek? Nee, mevrouw. De 5 minuten horen nog, hè. En dan moet Bertha zichzelf het verband vastplakken. Kan Gerald dich even helpen? Ik? Wat dachten jullie? Zie ik eruit als een zuster? Ik heb niks met verzorging. Ik ga niet, maar Bertha zal toch geholpen moeten worden. Succes! Trouwens, heeft Bertha geen mantelzorger die daar verwacht kan doen? Wel lachelijk dat de medebewoners dat moeten doen. Ik moet het niet, maar dat doe ik. Zo te zien staan er nog meer bankjes in het park. Ik wil rust en geen gekreun naar mijn oren. Dan dacht ik het huurapparaat maar hoe, dan hoort ze niet. Gehoorapparaat? Dat heb ik niet. Dit is het appeloortje. Zo'n appeltje in de noor. Wie nog kent ze zijn? Zeker nooit van gehoord. Gezien? Ach god, ook al zo'n ding. Just wie die jong nu. Zeg, was ze dan niet een beetje te oud voor? Ben wel tegen nog. Liefjes en nichtjes. Kan ik eens kijken wat er op dat doosje staat? Is niet normaal te zien wat jullie doen. Voordat men de tapé gaat gebruiken, zorgen dat het verband goed om de huid zit. Daarna het beschermlaagje afhalen. Hebben jullie dat gedaan? Nee. Dat staat hier te lezen. Oh, wacht dan. Hij wil een bank in de voren, dan wordt het niet alleen. En als je bent het zorgcentrum, dan is hij dansen de hulp zien. Doe de redentie van auto. Ja, nog met. Ik bedoel de residence de Haltuum. Jullie uitspraak is niet goed. Ik moet echt zeggen. Ja. Gelukkig woon ik in een aanleunwoning. Kan nog alles alleen. Maar zou toch graag weer iemand naast me hebben. Dan nemen ze never dit. Dat bedoel ik niet. Een maatje waarmee ik kan gaan wandelen of fietsen. Kent u het dan nog? Eerst is niet dat er iemand bankje zitten naar Bertha. Heb je nog wel in de fiets staan, hè? Ja, een e-bike. Oh, dat is een elektrische. We gaan zo op zitten. Geus gaat aan je. Nee, niet alleen gas geven. Je moet wel zelf trappen hoor. Maar ja, ik heb nog niemand ontmoet in de residence Roltum die met me mee kan. Hallo. Meneer dames. meneer. Uiteraard meneer. Gelijk een zusje. Goedemiddag, meneer. Zeg iemand Jean-Pierre. U heb ik nog niet ontmoet hier. Het lijkt me ook niet dat u al in een verzorgingshuis woont. Nee, gelukkig niet. Nee, ik kom naar de tand. Die is pas komen wonen. Die moet verzorgd werden. Ik ben er ernstig, hè. Als je het geen ken je. Die vrouw is door gestorven. Ik heb meer tijd om naar de tand te komen. Ja. Ja. Maar wie is het eigenlijk hier met de verzorging? De tand wil die de laatste jaren leven, om die 5 meer te over. Wie is de verzorging? Oh, je woont hier al gewoon in de gaten.
De verzorging hier wil tegen. Zusters hebben geen tijd voor de verzorging. Die werd dan, moest het verband vastgeplakt hebben. Bij de 5 minuten gewoon om dus... Ja, 4 minuten. Waarom? Doet het al niet. Nou, de zusters hebben geen tijd. Je moet er alles in een bepaalde tijd doen. Ger, mijn tante Nes, die heeft alleen ik dat er erg slecht uitgenomen. En ik zelf, ik heb ook geen kindje. Waar moet mij dan laten verzorgen? Ik wil de zorg voor de buurman. Als dat geweldig is, maar zo te zien is het nog niet zo heel. Nee. Als het dadelijk bij de tante bent geweest, kennen veel aan misschien een stukje van Angela. Dat liep wel goed, een stukje mooi. Het is een beetje moeilijk. Wat een verwaande tut. Je gaat er nog mensen platkallen. Nou meneer, dan gaat u wel smalletjes door. Want madame heeft niks met verzorging meer, heb je toch net gezegd? Ik zeg niet dadelijk wel als we een tante terug willen. Dat ging wel sneller. Maar ik moet zeggen, dus ook wel voor de mensen. Hier komen niet voor niks meer in aanmerking. Weg daar hebben we er later. Nou, wat heb ik? Je hebt een goed hart. Ach, dan komt de directrice. Goedemiddag. Goeiedag allemaal samen. Goedemiddag. Dag Sonne. Ja. Is alles verwacht en residence? Ik woon in een aanleunwoning. Die is namens in het verzorgingshuis. En die waren juist aan het klagen. Dat de zusters maar 5 minuten die tijd voor de verzorging. Ik heb wel alles gehad. Tja, met die bezuinigingen moeten we weer ook op de kleintjes laten. Dus alles wat je zelf kent, moet je zelf doen. En van die 5 minuten, dat klopt, ja. Ach, toch heb meneer Jansen. Er is ook de werkweek volgens mij. Laten we dan figuren. Volgens mij moesten nog de dag opkomen vanmorgen. Mensen, dat denk ik. En zo gestiet en gestegen op de grond dansen. Ik vroeg aan hem aan, wat er op stap. Ze zit er zo aan doen. Nee, dat ben niet op stap. Ik ga nog niet werk. Ik ben bankdirecteur. Ik had er maar voor wie geworden, maar ik was niet beneden. Die klok gaat niet. Och, daarom. Och, daarom. Nee, mens Jan, we hebben de bezuinigingen in de ouderzorg. Minister Schippers heeft het ons dit makkelijk gemaakt. En staatssecretaris Van Rijnen. Nee, dat zijn nog geen makkelijke lui, die Schippers. Die varen gaat de rijden op en af. En dan menen dat ze hard gewerkt hebben. Nee Jan, ik meen de minister Schippers. En staatssecretaris Van Rijn. Dat zeg ik toch, joh. Erg ja, als je zo best. Wat hier ook met de bus. Ik moet gewoon, ik heb nog een hoop werk te doen. Hier ook nog 5 minuten nog betalen. Nee, nee, maar niet bleekbrug. Ik zou heel graag hier met de knop willen vertellen. Maar ja, zaken gaan vuren. Dat stuk met festival een beetje duur. Ja, dat zag ze niet. Ze zegt, zaken gaan vuur. Ja, dat zeg ik toch, joh. Ik geloof samen met wie je van te doen. Zo
is maar goed dat we gaan aan de veut hebben. Want sommigen gaan dat loopziektes proberen. Oh, de stuk. Wat vind je hier, dames? Zo'n gekke werkers, jongens. Ik denk het niet. Ik denk het wel. Wilt u dat dan nog een keer? Ik niet. Doe dan wachten. Misschien voor de gezelligheid. Maar dat is het dan ook ons. Geen die nog naar boven kent. Hier snaps Och ja, doe snaps er niks van. En volgens mij werkt ze ook nog niet goed. Zeg, ik meende dat Frans gaat anders met. Ik meende geen, toen werd ze wel meer aan mijn lief. Ja, we waren de vriend, maar geen seks meer. Ja, ik dacht dat ze toen niet goed hoorde. Was ze zegt. Maar als het toch op aankomt, dan snapt ze het wel. Zullen we dan maar zo, ja? Ja. Mevrouw, is het gelijk met het verband? Nee meneer, Kiki, het wil me maar niet lukken. Zo keer met misschien eens even kunnen helpen en straks kan ik hier kijken. Tuurlijk, mevrouw. Is ook niet erg dat we snel gingen wandelen. Ik heb ik bedankt, ik help je mevrouw. Ik ga even met het verband. Zo. Oeh, dank u. Oh, dan misschien nog een beetje. Ja, dank u, dank u. Heb je misschien eens de zin om je stuitsbrug te wandelen? Ja, fijn zeg. En mevrouw, heb je ook zin om dit eens mee te lopen? Ja. Dan loop je het deur. En aan je kantje. Misschien een beetje hoor, dat is fijn zeg. Dank u wel meneer. We zitten al later verkeerd. Oh, dat heb ik niet meer nodig. Ik heb hier nu een andere ondersteuning. Geef dan maar door aan je leg. Dat zeker